Het is een heel heden, zo'n grote landelijke productie in de stad. Daar kuier je net zomaar om voorbij. En gewoon mensen hebben voor 2 dagen eens geen televisie nodig. Zij hebben een prachtig zicht op het Zeilaan. Ik rij een stuk of 10 mensen en ik ga die entree vregen. Ik zei, een dubbeltje intreden en dan zit je van een dubbeltje weer eraan. Nou, wat wil je nog meer? Hè? Nou, bijgelijks geen grote cameratour van de Ruiten. Dat bouwkamer in investeren. De gemeente had ik daar doen dat het net zo netjes wie dat ze dat net even van tevoren in de design hielden. Ik kan natuurlijk contact houden, maar wat ik begreep is dat het tongetje mooi waar wordt en dat in elk geval die gutte zielen omheen gaan, zodat we weer wat meer sjuggen. Maar verder is het natuurlijk hier fantastisch. Voor deze toneelmaster van Theater de Korenbeurs en docent aan de Friese Poort is het nou al fantastisch. We jouwen normaal, Harry en ik jouwen normaal luchtpraktijkles en podiumtechniek. En we weten dat dit je boeten is. En het is zo'n uniek evenement. Dat is zo, nou, dan moeten we even boeten doosje in. We kunnen thuis alles wel wandelen, of in ieder geval binnen. Ja, dit is natuurlijk fantastisch voor die jongens om te zien. Maar bij een evenement met landelijke uitstraling speelt de veiligheid ook een belangrijke rol. Nou, in principe zijn we vanuit Leeuwarden gewend om te werken aan grote evenementen. In dat opzicht is dit evenement voorbereid als alle andere grote evenementen die in Leeuwarden zijn. En die tarriedings verinneren goed. We zijn afgelopen weekend begonnen met bouwen hier op het Wilhelminaplein. Voortvarend van start gegaan in het weekend met de hele steigerconstructie die hier achter mij inmiddels tot een decor is omgevormd. En daar gaan wij donderdag de Passion opvoeren. Er worden 20.000 taskogers verwachten. Mensen willen vregen zo vol mogelijk naar het Iepenbier vervier te komen. En dat er 10.000 komen, kan net als niet naar het Zeilaan. Maar op het Oudehout van Tjerkhof kun je alles ook volgen op een groot scherm. En de drukte, die is nou al zichtbaar. Nou, wat ik van mijn collega's weet, want je weet natuurlijk niet alles. Je bespreekt wel eens wat met elkaar, maar niet alles. Weten we in ieder geval dat de meesten wel een goede bezetting hebben. Dus ja, ik denk dat heel Leeuwarden blij is met de Passion.